Goedendag. Je kijkt naar het weerbericht van vrijdag 6 januari van Weerplaza. Vandaag hebben we te maken met een hoge drukgebied en dat ligt boven het zuiden van Duitsland, maar het weer gaat geleidelijk aan veranderen, want als ik de computerberekeningen in beweging zet, dan zien we dat een storing over ons land trekt en dat gebied verplaatst zich geleidelijk aan ook richting de Alpen en brengt al daar sneeuw. Maar vandaag is het nog winters in onze omgeving. De bewolking neemt wel in de loop van de dag toe vanuit het westen, maar de temperatuur blijft de hele dag onder het vriespunt en daarbij staat een zwak tot matige zuidelijke wind. Vanavond vriest het 1 tot 5 graden. Geleidelijk aan is de bewolking zo dik dat het tegen middernacht in het westen van het land al begint met lichte sneeuw, regen of ijsregen. En dat gebied met winterse neerslag breidt zich dan in de loop van de nacht over de rest van het land uit. En dat levert gladde wegen op, houdt u daar dus rekening mee. Ook morgen is er kans op sneeuw, ijzel en ijsregen. En het duurt nog tot laat in de middag voordat het in het zuidoosten van het land, het kwik boven het vriespunt uitkomt. Dus het zou de hele dag wel glad kunnen zijn, vooral in het midden en het zuidoosten van het land. In het westen, daar gaat het in de loop van de dag. Dooien met 5 tot 6 graden, want daar draait de wind naar het zuidwesten. Dan hebben we zondag en maandag en dinsdag winterzachte lucht terrein. De temperatuur komt overdag te liggen tussen de 4 en de 7 graden. Zondag is het veelal grijs en valt er mogelijk wat regen, maar vaak blijft het droog. Maandag is het ook wel droog, maar kan er ook van tijd tot tijd wat regen vallen. En dinsdag breekt de zon af en toe door, en met een westelijk wind is de koude lucht dan verdreven. En als we kijken naar de termijn voor volgende week, wat de temperatuur betreft, dan zien we dat we dus met wat zachter weertype te maken hebben. De temperatuur blijft veelal boven nul. Dus de kou is dan ook voorgoed verdwenen. Ik ben Diana Woei van Weerblazen.nl